Linda, een simpele vraag die leidinggevenden vaker zouden moeten stellen. Ik denk dat een simpele vraag is, hoe gaat het met jou? Mhm. Maar dan moet je wel oprecht geïnteresseerd zijn. Ja. En doorvragen. Wij zijn toch de neiging, en dat is ook wel grappig, want als ik iemand weer binnenkrijg, dan vraag ik ook, hoe gaat het met jou? En dan zegt ze, goed. Ja, Want dat is maar een dan heb je nog geen antwoord. Het is een automatische piloot, is dat. Ja. Daar zijn we op ingesteld. En dan vraag ik, maar wat gaat er goed? En dan moeten ze nadenken. Dan gaan ze nadenken. Dat gaat geen Ja, hemelsnaam wat heb ik goed. eigenlijk gezegd? Ja. Ja. Dus je ziet, er zit een automatische piloot. Ja. En als je een leidinggevende opletten dat er een automatische piloot is van, ja hoor, het gaat wel goed hoor. En dat je even iets verder gaat dan die automatische piloot. Nou, dan kom je wat beter in gesprek. Ja, dat dacht ik ook, ja. Dus alles draait weer om de communicatie. Maar dit is een heel mooi voorbeeld. Dankjewel.